Welkom bij Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg met Tom Verstappen. De Europese industrie kraakt in haar voegen. Terwijl China en de Verenigde Staten hun economische spierballen tonen, hinkt Europa steeds verder achterop. 27 Europese leiders verzamelden op donderdag 12 februari in Aldebize voor een informele top om de situatie te bespreken. Hoe historisch was deze Limburgse retraite met als doel het dalende Europese concurrentievermogen te keren? Liliana Casagrande, onze politieke journalist, en Hanna Wellens, onze economiejournalist. Jullie waren op donderdag 12 februari te gast in Aldebize op de informele Europese top. Hoe was dat eigenlijk? Wel, het was wel interessant. Dus we kwamen daar 's morgens vroeg aan. En ja, we wisten dat er heel veel journalisten gingen zijn, dat er heel veel agenten gingen zijn. Maar 's morgens vroeg was het 8:30 of zo, 8:45, Hanna? Ja. Viel dat eigenlijk nog heel goed mee. Hè? Want ik heb mijn nummerplaat doorgegeven, dus ik had ook een bevestigingsmail dat ik mij mocht parkeren, maar meer stond daar natuurlijk ook niet in. Dus ik was op van alles en nog wat voorbereid. En eigenlijk zijn we heel vlot voorbij de agenten geraakt. Er was ook nauwelijks verkeer. En we waren auto nummer 35. Dus er waren maar 34 auto's voor ons. Dus we dachten van, dat is hier ferm overdreven. En ook in de tent was eigenlijk niet veel Het was volk. nog heel rustig, ja, inderdaad. Ik heb een foto gezien wat later op de dag. Die tent zat helemaal vol met journalisten. Ja, ze hadden ook voorspeld dat er 400 journalisten aanwezig zouden zijn. En dat bleek ook echt het geval te zijn. Het was daar heel druk, een mierennest bijna. Dat van was echt een journalisten. mierennest. Ik doe normaal gezien geen Europese toppen, maar ik ben in mijn leven wel al op een paar plaatsen geweest. En zoveel journalisten heb ik eigenlijk nooit bij elkaar gezien. Zo allemaal op één plek, hè? Zo één gigantische tent met overal mensen achter laptops, achter camera's. Het was indrukwekkend. Ja, en zijn jullie een beetje in de watten gelegd daar ook? Ja, er was wel lunch. 's ochtends waren er koffiekoeken voorzien, 's middags lunch en 's avonds ook. Dus we konden zeker niet klagen over de catering. En volgens een van de geroutineerde journalisten die wel vaker naar EU-tops ging, was het de eerste keer dat ze gratis koffiekoeken kregen. Dus dat was wel bijzonder dan. Ja, maar er was ook geen alternatief. Hè. De restaurants in de buurt waren dicht, dus ofwel moest je eigen lunch meenemen. Ik had er nog aan gedacht, van ik zou ook mijn eigen lunch meenemen. Maar we moesten voorbij serieuze controles. Ik dacht, straks weer van alles uit mijn rugzak halen. Maar ik ben wel binnengeraakt met een paar sinaasappels. Kijk. En neem ons eens misschien heel even mee. Hoe was die dag zelf? Wat is het verloop geweest? Toen we aankwamen, gingen we meteen klaarstaan voor de aankomst van de regeringsleiders en staatshoofden. Zo zagen we dat Costa eerst aankwam, de voorzitter van de Europese Raad. Hij sprak de pers ook eventjes toe. En dan volgden alle regeringsleiders. Wel opmerkelijk Ursula von der Leyen en Mario Draghi. Die spraken de pers niet toe en die gingen meteen naar binnen. Ze konden er misschien niet snel genoeg aan beginnen. Ja, want ze waren ook wat met vertraging. Ja, ze waren ongeveer een uur te laat, want ze kwamen van een andere vergadering van een groepje dat Bart de Wever heeft opgericht. Dat heet de Vrienden van de Competitiviteit. En daarin zitten 19 landen. En de Wever heeft dat opgericht, maar België is niet de enige voorzitter. Italianen en de Duitsers zitten daar ook in als voorzitter. Ja, want Bart de Wever speelt toch wel wat een prominentere rol. Ik mag dat zo zeggen, denk ik. Zeker na het Euroclear-dossier. Hoe heeft het er eigenlijk vanaf gebracht die dag? Wel, gisteren was het niet zijn feestje. Hè. Het was eigenlijk, de aandacht ging eigenlijk, was Costa en Ursula von der Leyen die het daar voor het zeggen hadden. Maar ja, wij hebben natuurlijk ook wel heel erg gefocust op de Wever. En het idee om het in Aldebize te doen, die informele top, dat komt toch wel van hem, hebben wij begrepen. Ja, en zo werd Limburg voor 1 dag de hoofdstad van Europa, mogen we zeggen. Ja, kunnen we wel zeggen, ja. En natuurlijk voor Bilze Hoeselt, Hanne, is dat een enorme meevaller ook. De burgemeester Bruno Stegen vertelde ons ook dat het natuurlijk een enorme city marketing, gratis reclame voor de stad is. En hij verwacht ook wel dat heel veel inwoners van de EU-regio ook een kijkje zullen komen nemen in Aldenbize om te zien waar dat de Europese top, de informele Europese top, dan heeft plaatsgevonden. En wat er zo bijzonder is aan het kasteel van Aldenbize. Het is een zeer mooi kasteel, de landcommanderij. Nu,
ook nog even kijken naar zowat het frappantste beeld. Ik heb zelf een mooie foto zien passeren, maar ik ga jullie daar wat laten over vertellen. Wat is het frappantste beeld dat jullie eigenlijk gezien hebben afgelopen dag? Wel, ik heb die foto van Macron en Merz, die zo... ik denk dat dat optisch bedrog is, maar het lijkt alsof ze hand in hand al de biezen binnenlopen. Nu, ze waren wel, ze kwamen wel samen binnen, zo echt broederlijk naast elkaar. En dat is wel opmerkelijk, want die twee heren hebben wel vaker discussies. De dag ervoor op de industrietop in Antwerpen hadden ze nog discussie over... in hoeverre Europa haar markt moet beschermen. Macron die wil die markt wel meer beschermen en hij had het dat we ons moeten concentreren op het Made in Europe. Waarop Merz zei, nee, wel made with Europe. We moeten onze grenzen niet afsluiten. En onze premier zit eigenlijk op de lijn van Merz, wat dat betreft. Ja, want hij sprak over, we moeten niet de idiote dingen van andere regeringsleiders overnemen. Ja. Deze Trump, denk ik dan. Ja. Hij wil geen protectionisme eigenlijk. Nee, en later op de dag heeft hij ook nog gezegd dat die twee visies eigenlijk ook wel niet zo ver uit elkaar liggen. Ja. Nu, als we dan even kijken, Aldebize, hoe komt eigenlijk dat men specifiek die locatie heeft gekozen, Hanne? Ja, dus Antonio Costa is eigenlijk op zoek gegaan naar een locatie buiten Brussel. Normaal vindt de Europese top altijd plaats in het Europagebouw in Brussel, minstens 4 keer per jaar. Maar na de informele defensietop, vorig jaar in het Egmont Instituut in Brussel, wouden ze het nog wel eens overdoen, ergens op een andere locatie. En dan hebben ze eigenlijk gezocht naar een kasteel buiten Brussel. En omdat het kasteel van Aldenbize groot genoeg is en voldoende te beveiligen was, is de keuze dus voor Aldenbize gevallen. Nu, Bart de Wever haalt ook een beetje de symbolische waarde aan. Hij zegt een beetje Duitse orde, dat kan Europa wel gebruiken, maar de keuze bleek dus eigenlijk vooral praktisch te zijn. Ze hebben bijvoorbeeld ook zo gekeken naar een kasteel in Luik, maar dat kon niet veilig genoeg gemaakt worden, terwijl dat in Aldenbize dus wel het geval was. En zo heeft die informele EU-top dus hier in Hartje Limburg plaatsgevonden. Ik denk ook wel, premier De Wever is nog altijd een Vlaams nationalist, dat die dat wel interessanter vond om dat in Vlaanderen te laten doorgaan, denk ik. Nu, Bart de Wever die had de dag ervoor ook een soort van Europese top voor de industrie dan weliswaar. Welke boodschap nam de premier eigenlijk mee vanuit Antwerpen? Ja, dat onze industrie op kapseizen staat en dat die gered moet worden. Ja. Dus de concurrentie vanuit China en vanuit de VS is natuurlijk moordend. De energiekosten zijn hier veel te hoog. We moeten dringend iets gaan doen. Ja, want ik las dat gas in Europa 4,6 keer duurder is dan in de Verenigde Staten en elektriciteit 2,5 keer duurder dan in China. Ja, dat maakt dat het gewoon heel erg moeilijk is om te concurreren met China en de Verenigde Staten. Hè? Dat is inderdaad wel een belangrijk punt dat Bart de Wever maakt, dat die energiekost echt wel gedrukt moet worden. En dat heeft hij gisteren ook gehoord op de industrietop in Antwerpen, waar heel veel bedrijfsleiders aanwezig waren, dat een van de belangrijkste zaken is waar ze nu op dit moment mee worstelen, namelijk die hoge energiekost. Dus daar wil hij op korte termijn toch snelheid in maken, zegt hij, om die energiekosten aan te pakken. Ja, maar die energiekost, de politiek kan er eigenlijk op zich ook niet zoveel aan doen, denk ik. Hè. Waar ze het wel nu heel veel op spelen, is op het emissiehandelssysteem. Dus in Europa moet je, als je vervuilt als bedrijf, moet je uitstootrechten kopen. En dat drijft natuurlijk de kosten van energie omhoog. Nu, Ursula von der Leyen is daar niet zo mee eens. Die zegt dat die prijs natuurlijk ook wel afhangt van heffingen die de lidstaten bepalen, hè, op gas en op elektriciteit. En dat is ook wel zo. In België is er nog altijd een verkapte belastingsbrief, hè, de energiefactuur. En plus, die uitstootrechten zijn er natuurlijk ook met een reden om bepaalde klimaatdoelstellingen te halen. De Europese Commissie in het algemeen ziet toch wel vooral de voordelen van die klimaatwetgeving en zien zo bijvoorbeeld sinds 2005, wanneer dat die uitstootrechten zijn ingevoerd, dat de uitstoot toch al met 39% daalde. Dus het heeft ook wel echt zijn voordeel. De kritiek natuurlijk vanuit de Europese Commissie is, of vanuit Ursula von der Leyen, is dat dus de lidstaten krijgen dan een deel van dat geld terug, maar dat gaat dan blijkbaar, wordt dat dan niet gebruikt om dan echt klimaatvriendelijke maatregelen te nemen. Blijkbaar gaat maar 5% terug naar echte maatregelen die het klimaat beschermen. Ja,
Want er is sprake geweest om dat eventueel op de schop, dat is wat cru gezegd, maar dat je natuurlijk bedrijven die dan hun best doen, dat je die ook dreigt te straffen daardoor. Hè. Ja, want er zijn natuurlijk ook veel bedrijven die echt geïnvesteerd hebben in klimaatmaatregelen. Als ze nu die emissiehandel zouden stopzetten, ja, dan hebben diegenen de beste leerlingen van de klas, die zijn dan de dupe. Ze willen het wel hervormen, het systeem of pauzeren of bekijken wat eraan te doen is, maar ik denk echt niet dat het op de schop gaat. Nee, dat lijkt me ook de beste oplossing om het niet volledig af te schaffen. Daarnaast is er ook gesproken over de interne markt. Ja, dat leek een klein beetje op een semantische discussie. Vertel eens even wat meer. In maart gaat Ursula von der Leyen komen met een plan, een stappenplan voor een one market. Dus we hebben nu een single market, zogezegd, maar die single market die is... Ja, daar zijn nog heel veel barrières tussen de verschillende landen. Dus dat is een keer uitgerekend. En blijkt dat dat de lidstaten aan elkaar zo'n 44% aan heffingen aanrekenen. We klagen dan wel over die 15% die Trump Europa aanrekent. Maar we rekenen elkaar blijkbaar ook van alles aan. Dus daar wil Europa iets aan doen. En het woord is nu one market. Dus we hadden al het woord single market en we krijgen nu een one market. Ja, die twee woorden betekenen eigenlijk... Ja, als je gewoon naar het woord kijkt, is dat gewoon hetzelfde woord, maar het zou iets anders moeten betekenen. Ja, men gaat de invulling daarvan aanpakken. Hè. En dan nog een belangrijke term misschien, dat 28e regime. Dus ze willen eigenlijk een soort 28e regime bovenop de regelgeving van die 27 lidstaten, waardoor dat er eigenlijk één kader van regels komt voor alle bedrijven. Om eigenlijk die eenheid van regelgeving ook meer te beschermen, zodat het niet zo versnipperd is als het vandaag de dag is. Mm-hmm. Bijvoorbeeld, we zien een vrachtwagen op de Belgische weg mag 44 ton wegen. En als die dan over de Franse grens gaat, mag die maar 40 ton wegen. Dat is natuurlijk compleet absurd. Dus dat haalde Ursula von der Leyen ook al aan op de industrietop in Antwerpen woensdag, dat ze dat wil aanpakken. Ja, die regelgeving en die administratieve lasten eigenlijk echt Ja, onder. maar er zou een nieuw concept komen, een soort van Europe Inc., NV Europa, waar je eigenlijk, wat ik links en rechts lees, in 24 of 48 uur tijd zou je een bedrijf kunnen oprichten of je bedrijf aanpassen aan dan die theoretische 28e lidstaat, zal ik maar zeggen, of dat ding dat daar boven alle 27 komt, waardoor je dan in heel Europa in orde bent met de regels. Het is dus absoluut duidelijk dat de Europese industrie onder toch wel zware druk staat. Dat is dan ook wel het hoofdthema van deze informele top. Wat hebben ze eigenlijk allemaal besproken, effectief? Ja, dus zoals we daarnet hebben aangehaald, die eenmaking van de interne markt, minder versnipperde regelgeving, dat het allemaal duidelijker is, dat er minder verschil is tussen de verschillende lidstaten. Dus ook die energiekost naar beneden halen. En onder andere bijvoorbeeld het invoeren van een soort kapitaalmarkt, omdat starters nu nog vaak wegtrekken uit Europa naar bijvoorbeeld de Verenigde Staten, omdat ze daar gemakkelijker aan investeringen geraken. En daarom zouden ze nu een soort van spaar- en investeringsunie in Europa willen oprichten, waardoor dat het ook makkelijker is om onze groeibedrijven hier in Europa te houden. Dat is natuurlijk heel belangrijk voor de Europese economie. Maar eigenlijk samenvattend gaat het gewoon allemaal over het beschermen en het veiligstellen van de Europese concurrentiekracht, ook ten opzichte van landen zoals China, die concurrentiekracht wel onder druk zetten. Macron die had in Antwerpen al gesuggereerd, maar die heeft dat daarvoor ook al eens gedaan, om te werken met eurobonds, dus om te vragen aan mensen om hun spaargeld te lenen aan Europa. Daar komt het eigenlijk op neer. Er is heel veel slapend spaargeld in Europa en met dat geld zou er dan kunnen geïnvesteerd worden. Ja, en dat verklaart ook een klein beetje dat beeld dat we zagen van Merz en Macron, die dan uiteindelijk toch samen aankwamen. Omdat Macron toch wel wat voortvarender daarin is. Hij zou 1500 miljard euro in dergelijke euro-obligaties willen onderbrengen. Merz is daar toch wat voorzichtiger in. Ja, die is daar voorzichtiger in, maar ik weet niet wat daar nu precies bedisseld is aan tafel, maar begrijp toch dat daar naar gekeken wordt, naar die eurobonds. Nu, Mario Draghi, die was gisteren ook daar en die heeft in september 24 een heel interessant rapport geschreven over de concurrentiekracht. Dat was een beetje ook de aanzet voor deze top. En die zei toen ook al, Europa moet eigenlijk elk jaar 800 miljard euro investeren om concurrentieel te kunnen zijn.
Dat is een zeer stevig bedrag. Nu, als je dat dan afzet tegen die 1500 miljard waar Macron het over heeft, ja, dan lijkt dat we wel ergens naartoe aan het evolueren zijn, rustig aan. Ja, we moeten zien wat het wordt, hè, natuurlijk. Premier Bart de Wever die zei ook in de aanloop van deze informele top dat op vlak van regels en administratieve lasten, we hadden het er net natuurlijk al even over, maar dat een cosmetische ingreep niet zal volstaan en dat men echt nood heeft aan een shocktherapie. Dat komt er ook. Hè. Ze hebben wel echt wel afgesproken om de red tape aan te pakken, om de bureaucratie aan te pakken. Ja, want het ging over dat er x aantal procent van de werkkrachten in Europa nodig zijn om alleen al te voldoen aan de administratieve last die Europa veroorzaakte. Ja, Bart de Wever wil inderdaad die administratieve lasten van alle bedrijven met 35% verminderen. De burgemeester van Bilze-Hoeselt, Bruno Stegen van Team Burgemeester, ja, die droomde zelfs over het akkoord van Aldenbize. Dat klinkt heel erg mooi natuurlijk, maar op een informele top kan dat natuurlijk niet. Liliana, jij schreef daarover, over 30 jaar weten we als deze top historisch was. Vertel eens even. Ja, dat is wat Bart de Wever ervan denkt. Hè. We hebben hem gisteren gevraagd van, is die top nu historisch of niet? Is dit een keerpunt? Is dit een kantelpunt? En hij zei dat kan. Dat weten we pas over 30 jaar. Ja, en dat gaat dan ook vooral over als ze erin slagen om, een beetje de semantische discussie die we er net hadden, de single market, om daar one market van te maken, dan is het wel degelijk historisch te noemen. Ja, dan is het inderdaad historisch te noemen. We moeten zien wat daar allemaal van komt. En kunnen we spreken, Liliane, over het feit dat er heel veel eensgezindheid blijkt te zijn tussen de leiders, dat er toch mentaal ergens iets verschoven is door de informele top? Ja, dus de Wever zei ook dat die one market er in elk geval mentaal al is. We moeten natuurlijk zien wie er allemaal aan wil deelnemen. Wat de laatste tijd wel heel erg duidelijk is dat er een Europa in de maak is, een Europa op 2 snelheden. Dus met landen die willen vooruitgaan of die one market of een aantal maatregelen willen invoeren en dat niet iedereen moet zijn. Ze gaan niet wachten op de laatste. Ja, men had het over, ik denk dat het von der Leyen was die uitsprak, we willen niet meer de snelheid van een slak hebben. Hè? Ja, inderdaad. Maar dat zie je dus ook wel door die groep van 19 die Bart de Wever bij elkaar geroepen heeft. Je ziet dat ook door de nadruk die hij legt op samenwerking tussen België, Nederland en Luxemburg. Dus je ziet dat toch een aantal landen zeggen van kijk, wij willen vooruit gaan, we gaan niet meer wachten op de laatste van de klas. Ja, met velen als het kan. Ja, en voor N-VA weet ik dat dan heel belangrijk was dat die Europa op 2 snelheden, dan vooral op de snelle snelheid, dat een belangrijke conclusie is die dan gisteren dan toch wel genomen is. Ja, want het signaal vanuit de Europese industrie is, ja, het moet nu echt vooruit gaan. Mm-hmm. Er werden een aantal jaren geleden al een mooie blauwdruk klaargelegd van zaken die moesten gebeuren. Maar ja, de vaststelling is dat eigenlijk tot op vandaag daar niets aan veranderd is. Hè. Nee, zo gaat dat hier. Hè. En ondanks het feit dat men eigenlijk niks op papier heeft gezet, vanwege het informele karakter natuurlijk van de top, kunnen we eigenlijk spreken van een succesvolle top? Is de top geslaagd, mogen we dat zeggen? Ja, volgens Bart de Wever wel. Hij noemde het wel heel nuttig. En hij zei ook, als alles wat er op tafel lag gisteren, dus donderdag, ook echt uitkomt, dat hij zelf of een andere historicus over 30 jaar dan wel zou terugblikken en zeggen dat het een historische dag was hier in Aldenbize. Maar natuurlijk op korte termijn levert het niet veel op. Het zijn echt meer plannen die dan uitgewerkt worden in de volgende EU-top in maart en dan nog uitgevoerd moeten worden door de Europese Commissie. Dus het is natuurlijk wel op de lange baan. Ja, men heeft een roadmap gemaakt, Liliana. Een stappenplan. Dat moet je even duiden. Ja. Een stappenplan lijkt me een duidelijker woord dan roadmap. In maart komt von der Leyen met haar actieplan, met haar stappenplan, waar ook een tijdslijn in zal staan. En ik begrijp toch dat ze een aantal dingen voor 2027 wil doorvoeren. Liliane, ik begrijp dus dat het toch wel wat meer is dan louter een therapeutische sessie onder 27 Europese regeringsleiders. Ja, we mogen dat ook niet minimaliseren, we mogen ook niet pessimistisch zijn. Je moet natuurlijk ergens beginnen. En ik heb de indruk dat ze gisteren toch allemaal zo dat ze het met elkaar eens waren dat er iets moest gebeuren. Daar is geen discussie over. We zullen natuurlijk moeten zien wat het nu eigenlijk allemaal oplevert. Ja, concreet oplevert. Dat gaan we in maart pas eigenlijk echt de volgende stappen daarvan zien. Ja. En dan tot slot, hoe kijken jullie zelf naar die informele top? Hoe was dat? Ja, onder druk van China en de Verenigde Staten is het toch wel duidelijk dat de Europese Unie zich sterker wil profileren. En dat er nu wel echt meer
beweegt richting eensgezindheid. Maar het gaat toch nog vooral om veel blabla en weinig dada, om het zo te zeggen. Maar we zullen zien wat er nog uitkomt. Ja, we zijn natuurlijk een oud continent, hè? En wat dat betreft was die locatie ook wel heel goed gekozen. Dus dat krijg je zomaar niet, dat krijg je niet snel verbouwd. Ja, het gaat vooruit alleszins. Dat is toch wel misschien... Het is de bedoeling om vooruit te gaan. Ik ben wat te voortvarend, denk ik. Hè. Liliana en Hanna, hartelijk dank voor jullie deskundige uitleg. Ik onthoud vooral dat het signaal dat de Europese industrie heeft gegeven toch wel lijkt aangekomen te zijn. En hopelijk blijft het deze keer niet bij straffe woorden en een mooie roadmap, maar volgen er ook effectief straffe daden. Jullie gaan het voor ons blijven opvolgen en wil je thuis op de hoogte blijven van dit en ander nieuws, dan kan dat via de HBVL-app. Dit was Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg. Bedankt voor het luisteren. De credits van deze podcast vind je op hbvl.be of in de HBVL Nieuws-app.